Goedemiddag iedereen en welkom op dit webinar. Dit webinar is een webinar die georganiseerd is door Freestocks. En in dit webinar zal Tom Lassing een aandeel gaan bespreken. En vandaag zal hij het aandeel Target bespreken. Eventjes een zeer korte inleiding over Freestocks. Met Freestocks kan u Amerikaanse aandelen en opties commissievrij verhandelen. Dus een zeer mooi aanbod. En wat ik jullie zeker aanraad is om eerst een demo-account te downloaden. Dit kan gratis via deze link. En dan krijgt u toegang tot het platform van Freestocks, waar u ook de aandelen, de Amerikaanse aandelen, waaronder Target, hier al voorgesteld, maar dat zal Tom ook op zijn eigen platform bespreken met jullie, kunnen analyseren. Dus Freestocks, daarmee kan u Amerikaanse aandelen gratis commissievrij verhandelen. Dus een zeer mooi aanbod. Tom, ik ga het woord aan u laten. Dan kan jij het aandeel bespreken. Dankjewel Evelien. Welkom iedereen, leuk dat jullie er zijn. Ik ga het hebben over een aandeel uit Amerika, Target Corporation, een retailer. En pertinent niet een aandeel waar ik logisch zomaar mee bezig ga. Maar hier is toch iets gaande dat ik denk, ja, ik wil het toch even bespreken. Ik ga hier de aankomende dagen meer mee doen, dat kan ik nu al vertellen. Target, het is een bedrijf wat $77 miljard waard is. Dat is vrij veel voor een retailer. Koers-winstverhouding ongeveer 16 en de target van Target is $175 in 12 maanden, zeggen analisten. We zijn nu op 145, dus daar zit wel wat ruimte in. En ik denk dat we die ruimte wel kunnen overwegen om die ruimte te pakken, om daar die winst in te pakken. Maar goed, helaas nooit garanties dat zoiets ook gaat lukken. Kijken we bij de statistiek, dan zien we dat het bedrijf ietsje minder waard is dan op de beurs dan analisten aangeven. Enterprise value is 83 miljard, terwijl de market cap 67 is. Dat is dat verschil mogelijk ook wel een beetje, wat we net bij de analisten al zagen. Koers-winstverhouding is 16, volgend jaar 15, maar de PEG-ratio 2,23. Dus over de aankomende 5 jaar gezien wordt dit niet als een zeer kansrijk aandeel gezien. En dat boeit me niet, want ik wil eigenlijk alleen maar die slag maken van 145 naar 175. Dan ben ik weer weg. Zo zie ik het eventjes met dit aandeel. En omdat ik dat dan ook zo zie, vind ik profitability en dergelijke minder belangrijk. Het boeit me feitelijk niet als ik dit aandeel zou kiezen. Wat of het aandeel doet en hoe goed het is. Waarom ik het dan kies is momentum. Puur van, oké, het lijkt erop dat hier een kentering plaatsvindt, ga ik zo laten zien. En als dat zo is, dan zit ik erin. Nou, return on equity is wel heel goed met 32,5%, dus dat is helemaal niks mis mee. Omzet 106 miljard is prachtig. Een kleine krimp is dat, ook een kleine krimp van de winst. Er is 3,6 miljard aan cash, er is 20 miljard aan schulden, maar een vrije kasstroom van 3 miljard ruim. Dus het is scherp aan de wind, maar een retailer heeft natuurlijk een winkel vol met spullen, de winkel zelf. Dus er moet veel geïnvesteerd worden om zo'n bedrijf te runnen. En dat is, voor wat betreft het bedrijfsmodel is dat risicovol en dat zou ik zelf proberen om dat niet te doen. Maar aan de andere kant, als belegging boeit me dat even niet voor het momentum. Dan, wat is er aan shortpositie? 1,78% is shortpositie. Iets te veel als dat mij lief is. Ja goed, het is even niet anders. En een 3% dividend. En dan wordt ongeveer de helft van de winst wordt uitgekeerd aan dividend. Nou, dat is heel fraai. Dus die 3% die telt dan eigenlijk ook wel een beetje mee als rendement. Zien we dan de houders? Dan valt op, Vanguard, Strategy, BlackRock zitten daar gewoon in. Dus ondanks dat het slechts een retailer is, maar geen high-tech, maar gewoon een warenhuis, dan toch zitten die grote jongens daar netjes in. Dat is toch positief, maar ook dat soort aandelen moet je gewoon wel hebben. We zien dat er 1 verkoop is geweest in juni, dat was gisteren. Vorige maand. 151, dus dat is ietsje lager als dat we nu staan. En een tijdje geleden
maart zag je dat het nog een stuk hoger lag. Dus die koers is een tijdje omlaag gegaan. En enkele directieleden hebben daar winst op genomen. En een tijd geleden, in maart, is dat toch wel behoorlijk verkocht. En dat was toch wel een stukje hoger als dat het nu is. Dus ze zijn er op tijd uitgegaan toen, die directieleden. Kijken we naar de financials. Ja, dan valt op dat die omzet een beetje stagneert. Dus het is geen groeiaandeel, het springt er niet uit. Dus dat is wel mede dus dat ik zeg van ja, let op, het is wel opmerkelijk dat ik dit noem. Want normaal zou ik hier niet zo snel verkiezen. Zie je ook de assets, ze blijven allemaal gelijk. Ook de winst, ja, die heeft ietsje, maar het is niet dat je zegt van wow, hier zou je direct voor kiezen, want het valt zo op, zo fantastisch is het. En misschien is dat juist wel de reden dat het zo mooi is, maar goed, voor een ritje. We zien dat de winstverwachting ietsje omlaag is bijgesteld. Het scheelt niet zo heel veel, maar toch ietsje. De analisten worden iets minder enthousiast over dit aandeel. Nou, dan gaan we even bij de Freestocks kijken. Voordat ik dat doe, ik heb bij Freestocks heb ik de Nasdaq 8 heb ik als basis genomen. En daar heb ik $32.000 uiteindelijk naartoe gestuurd een tijdje geleden. En de net liquidation is nu 32.569. Het was niet precies $32.000. Ik sta nu op een winst van $1332. Dus die Nasdaq 8 stockbox is interessant. Maar we hebben het over target, daar gaan we naar kijken. Nou, we zien die koers die gaat eigenlijk naar beneden. Maar ik heb een aantal lijntjes getrokken. Want ik denk van toch eventjes in de gaten houden. Die bovenste van die lijnen is de huidige koers. Dan hebben we een lijntje die is getrokken onder de bodems van recent. Hier, ja, nou niet helemaal zuiver. Hier is het een top geweest. En hier was het ook bodem en bodem. Dus dit lijntje is een hele mooie stop-loss. En die ligt op 138,96. Nou, dat is werkelijk een perfecte stop-loss niveau. Dus daarmee weet je ook van als het nou niet lukt, ja, helaas er dan uit. Nou, waarom ben ik nou zo enthousiast? Maar waarom ben ik, dat ik denk van hé, hier moeten we op letten. Ten eerste is het volume is recent hier omlaag gegaan en we zagen hem hier iets omhoog gaan, waardoor die koers ook iets omhoog ging. Het stelt niet zo heel veel voor, maar we zien hier de MACD. De 9 is deze onderste, die is er net boven geschoten. En de MA50 is omhoog gekeerd. Dat is een eerste zwaluw. Nou, verder zien we hier een hele mooie stop-loss. En ja, ik weet dat vanuit een andere bron dat de grotere spelers nu lijken in te stappen. Recent is er namelijk een analist geweest die heeft gezegd van, nou, ik ga het vergelijken met Coca-Cola. Nou, en ik ben helemaal razend enthousiast over het bedrijf Coca-Cola. En hij zegt, ja, maar TGT, Target, is nu de betere belegging. En ik heb daar gekeken, ik heb er ook met een collega naar gekeken. Er komt nog een video over, maar dat komt van volgende week. En ja, dan is Target op dit moment interessanter dan dat prachtige bedrijf Coca-Cola. En dat komt dus door deze omkering. Maar die omkering kan ook een valse beweging zijn. Dat moet je wel weten. Dus het is niet dat er nu een zekerheid is. Als er zekerheid was met beleggen, was het geen beleggen geweest. Hè? Dus hou daar even rekening mee. Maar hier zit dus die beweging in. En we zien hem ook hier. We zien dat hij die steun het gehouden heeft. Ja, dan moet je op een gegeven moment als belegger zeggen van oké, ik waag het. En dat is wat ik hier dus stel. Van oké, dat zou je nu dus kunnen gaan doen. Dan moet ik erbij zeggen, ik heb het aandeel niet. Dus ik heb het nog niet gedaan. Ik heb wel nu die analyse dat ik dat doe. Maar het is niet zo dat ik alle analyses die ik doe, dat ik dat ook werkelijk zelf, dat soort aandelen dan nu ook koop. Ik heb een bepaalde strategie met aandelen. Daar past wel deze beweging in, maar niet in deze sector. Dus dat maakt even dat ik zoiets heb van ja, wil ik dat zelf ook gaan doen? Terwijl ik in andere sectoren bezig ben. Maar ik moet op een gegeven moment natuurlijk ook over andere aandelen gaan hebben. En vandaar dat ik nu eens even helemaal in een sector zit waar ik normaal nooit in bezig ben. De retail. Ik zou het al puur vanuit de sector zeggen van ja, daar wil ik niks mee. En daarmee laat ik dingen liggen waarvan je dan zou kunnen zeggen, maar ja, hou even.
die beweging terug naar deze hoogte, hè, waarbij je dus hier, ik zal eventjes het lijntje trekken, even spieken, ongeveer hier, hè, ik ram hem er even in, het is niet zo van ik moet hem perfect hebben, maar zo ongeveer hier, zo 180, nou, de 175 en weer uit. Ja, dat is helemaal geen slechte zaak om dan zo'n ritje te pakken. Dus vandaar dat ik hem nu noem. Evelien, zijn er vragen? Er zijn momenteel nog geen vragen. Oké, nou gaan we eventjes kijken naar Target zelf. Het bedrijf is in 1960 opgericht en in 1962 werd het een Target. Nou, dat is dan leuk. En dan kan je dan helemaal op hun site kan je de geschiedenis vinden. Ik vind het altijd leuk om naar investors te gaan. Dan zie je hoe zijn ze bezig met investors. Staan daar leuke presentaties, dit soort zaken. Nou, die staan er helaas niet. Dat is jammer. Ze doen wel webinars, maar dat kan ik hier niet tonen. Ze hebben een transcript daarvan. Oké, kan je allemaal gaan kijken. Maar ze hebben naar beleggers toe, zijn het nou niet de voorbeelden van zo ga je met beleggers om. Helaas, dat is dan eventjes waar. Maar je kan wel naar nieuws toe en dan kan je het een en ander vinden. En bij investors kan je ook gaan kijken van hey, wat zit er dan nog meer aan gegevens? Wat kunnen ze? Financial informatie. Hoe doen ze het? Ze hebben het dividend iets verhoogd. Dat soort zaken kan je allemaal vinden op de site. Ik denk dat het wel verstandig is om daar even te kijken voordat je een belegging doet. Maar het is niet een aandeel wat nu echt als voorbeeld kan dienen van zo doe je dat. Dat pertinent niet. Je ziet hier dan een lijst met gegevens. 22 mei is de laatste keer echt veel gegevens toen geplaatst bij de toezichthouder. Ja, goed, dat zie je dan wat er hier allemaal gaande is. Het is een lopend bedrijf, geen gekke dingen, geen verrassingen, een beetje saai en het heeft zijn bewegingen. En als je nou zou zeggen, ja, dat vind ik interessant, dan pak je even een beweging, hopelijk omhoog. Zo niet, dan weet je de stop los. Maar dit is deels ook heel leuk beleggen, want ja, je probeert dan eventjes dat op te pakken. En ik sluit niet uit dat ik het aandeel alsnog ga kopen, maar ik heb daar nog geen tijd voor genomen om er zelf voor te zitten en dan te kijken van oké, en wat doe ik dan? Maar normaal gesproken zou ik het hier niet doen. Dan wat mij betreft laat ik het erbij als er nog steeds geen vragen zijn. Ik ben er volgende week weer met weer een webinar over een aandeel. Volgende week vrijdag met Self-Invest met Evelien. Dus dan hoop ik je in ieder geval dan toch te zien. Evelien, is die voor jou? Perfect. Bedankt, Tom. Indien Tom u inderdaad helemaal overtuigd heeft om het target aandeel te verhandelen, aarzel zeker niet een kijkje te nemen bij het Freestocks. In een volgende video gaan wij ook het platform uit de doeken doen. Dus waar zitten alle technische indicatoren? Hoe kan u vandaag veranderen? Hoe kan u uw rekening analyseren, uw rekeningstand analyseren? Dus ook een zeer interessant webinar voor komende weken, volgende week of de week daarna. Dan wens ik jullie alvast een zeer fijne namiddag. Ook voor u, Tom. Fijne namiddag, fijn weekend en tot volgende week dan. Dag. Houdoe.